Goedenavond allemaal. Ik hoop dat jullie de demo alvast leuk vonden. En we dachten eens op een andere manier dan enkel met presentaties laten zien waar het over gaat. Ik hoop dat het is natuurlijk een geforceerde situatie, maar het geeft toch een eerste beeld van. Hoe kunnen we dat nu eigenlijk gebruiken? Hoe ziet er dat in de praktijk uit? En waar we, ik ga het straks nog eens herhalen, waar we in de praktijk ook altijd graag op duiden is. Ik weet wel dat iedereen gewend is om zijn beton zo te ontvangen en te veronderstellen dat alles erin zit wat er moet inzitten. Maar het kan nooit kwaad om dat ter plaatse eens te controleren. Dat geven we voor de vraag mee. Dus mijn presentatie gaat over technische aandachtspunten bij gebruik van beton. Twee korte inleidingsslides. Het eerst het gebouw waar Jan het er straks over had. Het is gewoon een mooi plaatje dat we graag gebruiken om de mogelijkheden, de brede mogelijkheden van bezelsterk beton in de kijker te zetten. Dus het is relatief exotisch, maar eigenlijk het spreekt tot de verbeelding. Wat is er speciaal aan? Die schalen tot in de punt worden tot 6 centimeter dikte beperkt, wat zonder die regels niet mogelijk geweest zou zijn. Laat wel zijn, in het midden zitten we nog altijd met een plaat van 25 centimeter. Dus het is niet dat je heel 6 centimeter is. Maar het is een mooi deeltje om te zeggen van kijk, met combinatiewapening, het is niet alleen deze wapening, het is een combinatiewapening, zijn er best wel mooie dingen te realiseren. Maar vandaag gaan we iets meer down to earth blijven, waar we het vooral gaan over hebben. De toepassingen in België, waar draait dat net zo om? Relatief eenvoudige toepassingen, waarbij we vooral naar efficiëntiewinst kijken, niet per se naar het architecturale, dat komt er als een plus natuurlijk bij, maar we focussen hier vooral op hoe kunnen we met vezelbeton aan efficiëntie winnen en aan, aan arbeidsvermindering of arbeidsvereenvoudiging. Voor veel van die toepassingen is er weinig of geen aanpassing aan een ontwerp nodig. Er is een bepaald ontwerp in netwapening gerealiseerd en dat kan relatief eenvoudig omgezet worden naar een vezelwapening. De meeste leveranciers van vezelwapening en van vezels kunnen dat relatief eenvoudig en een aantal studiebureaus kunnen dat ondertussen ook al. Niet allemaal, maar er zijn er zeker te kunnen die dat wel kunnen. Ik heb mijn presentatie opgebouwd rond een negental heel eenvoudige vragen. Het idee is echt dat we niet al te diep theoretisch gaan kijken, maar gewoon dat we een aantal praktische vragen gaan proberen te beantwoorden. Zodat u eigenlijk weet, bij wijze van spreken, dan zei het straks al, als u dat nu morgen wilt toepassen op uw werk, welke vragen kunt u eventueel stellen, met welke praktische aspecten, waar twijfelt u eventueel over? Ik ga proberen daar een aantal over te beantwoorden. Als jullie daar achteraf meer vragen over hebben, het project draait er rond, contacteer een van de partners die ermee bezig zijn, WCV, Fetbeton, NAV, FPRE in dit geval wat minder, dat zijn de mannen die naar het recyclagebeton kijken, dat komt volgende week donderdag aan bod. Maar wij staan er voor jullie eigenlijk om jullie praktische vragen te beantwoorden. Dus we zullen er dan beginnen. Ter inleiding, hè, gewoon even ter duiding, microvezels, macrovezels. Alles wat we vandaag hebben gezien, wat we gaan bespreken, gaat eigenlijk over macrovezels. Als we spreken over microvezels, dat zijn die hele kleine pp-vezeltjes. Vaak maar een paar millimeter lengte, nauwelijks een tiende van een millimeter diameter vaak. Waarvoor gebruiken we dat? Beheersen van microscheurvorming in plastische fase. Plastische fase is heel belangrijk. Na een dag doen die vezeltjes eigenlijk niets meer. Die hebben niet de capaciteit, niet de mechanische capaciteiten om daarna nog enige invloed uit te oefenen. En het verhogen van brandweerstand van bepaalde hoge sterkte betontypes. En we weten dat er een probleem is van spelling. PP-vezeltjes in lage doseringen kunnen dat probleem ook verhelpen. Maar waar het vanavond vooral over gaat, zijn macrovezels. En impliciet denken we dan aan structurele toepassingen. Structurele toepassing, wat is dat? Een structurele toepassing is eigenlijk een toepassing, het woord zegt het, waarbij we op een of andere manier een structurele bijdrage willen van ons beton. Waarbij we dus echt op onze treksterkte gaan rekenen. We gaan dus voor een verhoging van de draagcapaciteit. Dat betekent ook in een aantal gevallen, eigenlijk in bijna alle gevallen, maar de praktijk wijst misschien anders uit, maar in ieder geval, dat betekent dat we echt wel moeten weten wat het beton doet.
we gaan rekenen op een hogere deksterkte, we gaan rekenen op een draagsterkte, moeten we eigenlijk ook wel weten over welke draagsterkte we spreken. We gaan straks bij een van mijn andere vragen zien, gewoon 20 kilo bezels in ons beton gooien, zonder dat we eigenlijk weten wat 20 kilo betekent, zonder dat we weten met welke beton we dat combineren, en dan weten we eigenlijk niet welke draagcapaciteit waarop we kunnen rekenen. Dus dan zou ik niet echt spreken van een structurele toepassing, maar compromis à la Belge noem ik dat vaak een semi-structurele toepassing. Van kijk, er kan niet zo heel veel misgaan, typisch een vloerplaat of zo. Kunnen we wat scheurvorming krijgen die we misschien niet verhopen, maar echt weten hoeveel momentcapaciteit, hoeveel trekstrekt, hoeveel toe, daar zijn een aantal proeven voor nodig die ik straks ga laten zien. Als we binnen het pakket van macrovezels zitten, zijn er een heel aantal soorten op de markt. Dus staalvezels, synthetische vezels, glasvezels, er komen zelfs nog alternatieven op de markt. Voor elk vezeltype is er ergens wel een interessante toepassing te vinden. Staalvezels beschouwen we heel vaak als een historische referentie. We weten daar best wel veel over, want er al heel veel onderzoek op gebeurd is. Kan nagenoeg voor elke toepassing gebruikt worden. Af en toe zijn er wat kleine aandachtspunten. Roestvorming moeten we soms naar alternatieve vezels, synthetisch of inox. Soms mogen er absoluut geen vezeltjes uitsteken. Bij normale toepassing van staalvezels is dat ook geen probleem, maar het kan altijd eens gebeuren. Voor heel specifieke toepassingen wordt daarvoor ook naar alternatieven gekeken. Synthetische vezels zijn iets recenter als we historisch spreken. We weten daar iets minder van, maar we hebben best wel al wat proeven gedaan. Niet alleen wij, maar wat we zeggen, de hele onderzoekswereld in zijn geheel. We weten dat er best wel interessante toepassingen zijn. We weten dat er best ook wel een paar aandachtspunten zijn. Type en niveau van belasting is een van die aandachtspunten. Is er een risico dat we naar lange termijn effecten moeten kijken, ja of nee? Dat is ook een vraag die gesteld moet worden. En ook typisch verwerkbaarheid. Als we hoog in vezeldosering gaan, krijgen we soms problemen met onze verwerkbaarheid. Wat voor hoge dosering in staalvezelbeton ook natuurlijk het geval kan zijn. Maar we zien dat soms iets vaker opwerken bij synthetische vezels. Duurzaamheidseigenschappen zijn uiteraard ook een vraagteken. Recent een aantal toepassingen van glasvezels gezien. Uiteraard komt dan de vraag erbij, is dat even duurzaam? Sommige producenten kunnen dat goed onderbouwen, dus waarom niet? Er is een evolutie in, er komen meer mogelijkheden bij, en voor elk van die mogelijkheden zijn er ook wel een aantal interessante toepassingen. Waar kunnen we deze op toepassen? En daar komt er heel vaak de vraag bij, kunnen we elk klassieke situatie, gewapenbeton, overzetten naar een vezelversterkt beton? Dat is absoluut niet het geval. Er zullen altijd een aantal type toepassingen zijn waarbij we niet volledig kunnen overgaan naar een vezelversterkt beton. Ik neem het meest extreme geval, een voorgespannen betonnen ligger. Terwijl die voorspanstrengen die gaan we nooit door staalvezels vervangen. Er zit gewoon veel te veel trekkracht in, dat kunnen we niet realiseren met een staalvezel. Maar er zijn best wel redelijk wat toepassingen waar we eigenlijk vooral minimumwapening of iets meer dan minimumwapening gebruiken. En dat zijn ideale toepassingen om een vezelbeton uit te voeren. Een van die toepassingen is de vloer op volle grond. Momenteel wordt geschat dat het aandeel van vezelbeton voor dit type toepassingen tussen de 30 en 50% ligt. En het potentieel is daar bijna 100% eigenlijk. Vezelbeton of combinatiewapening. We hebben bij de proef op de demo buiten ook gezien. Er zijn altijd wel een aantal punten waar we punctueel redelijk wat spanningen hebben. Als we dan de volledige plaat moeten uitrekenen in vezelbeton, dat betekent dat we misschien op 95% van het volume heel sterk en overdoseren zijn. Dus daardoor kan het soms interessant zijn om de pieken eruit te halen, die uit te wapenen met punctuele bijlegwapening en naar een soort gemiddelde vezeldosering te streven. Dat is een veel economischer oplossing. De typische berekening kan via CUR 3611, Studiebureau zijn er heel bekend mee te vloeren. Er zijn ook een aantal andere alternatieven. Dus als ik iets algemener mag proberen uit te drukken, welke toepassingen zijn ideaal, dan werd mij aangeraden als analogie. Kijk naar het aantal steunpunten dat we in onze constructie hebben. Als we veel steunpunten hebben,
dan komt het element wellicht in aanmerking om omgezet te worden naar vezelbeton. Een vloer, oneindig veel vezel, oneindig veel steunpunten, dus heel veel mogelijkheden voor spanningsverdelingen. Dus echt een ideale toepassing voor vezelbeton. En dan zitten we ook heel erg vaak, zoals ik net vermeldde, in die vervanging van minimumwaterdicht of net iets hoger. Als we denken aan die balk, die voorgespannen ligger, die heeft vaak maar twee steunpunten. We zitten daar een heel hoge trekkracht, heel hoge spanningen. Dat is absoluut niet de ideale toepassing. Dus echt het tegenovergestelde van het gamma. Dus bij de vloer is het eigenlijk relatief goed doorgedrongen. Het zou nog beter kunnen, maar wordt best wel redelijk wat gebruikt. Een vrij analoge toepassing, maar wordt veel, veel minder gebruikt in de praktijk, zijn druklagen. En voor een heel aantal druklagen wordt er toch een net gebruikt. En dat net zou perfect gebruikt kunnen worden door een relatief laag vezeldosering. Het spaart de arbeidsgang uit. Hetzelfde wat betreft lichtgewaterde muren. Keldermuren, funderingssleuven, zolang de externe belastingen op die muren beperkt blijven, kunnen die heel gemakkelijk omgezet worden naar vezeldoseringen. En een aantal producenten hebben kant-en-klare tabellen liggen op de momentcapaciteit van een bepaalde muur gewoon om te zetten naar een bepaalde vezeldosering. Dus het kan relatief eenvoudig, zonder al te veel berekeningen, zoals ik zei, ook geen aanpassing van het ontwerp nodig. Ik heb er dus hierbij gezet, die muur, als dat ligger is, twee steunpunten, dan wordt het moeilijk. Daar moeten we niet aan denken, daar moeten we minstens voorlopig misschien altijd vanaf blijven. Hoe karakteriseren we vezelversterkt beton? Het is toch belangrijk om ergens een controle te hebben op de kwaliteit van deze beton. Want uiteraard, als we ons wapening gaan vervangen door een vezel, gaan we dus eigenlijk een bepaalde de draagkracht van het een naar het ander overzetten, willen we er toch wel zeker van zijn dat dat allemaal klopt. Want we willen natuurlijk niet dat het misloopt. Typische karakterisering in het labo gebeurt op basis van dit soort buikproeven op kleine proefstukken. Dat is een 3-punt buikproef. Wat komt daaruit? De horizontale as, de doodbuiging. De verticale as, de buiktreksterkte. Als we dit soort proefstukken doen op een ongewapend proefstukje, dan krijg je dus gewoon een stijging van onze dak. We gaan kracht kunnen blijven zitten tot we de treksterkte van de ton behalen. En dan krijgen we gewoon onze buik breken in tweeën en het is gedaan. Als we dat doen met een vezelversterkte ton, krijgen we een zeer analoge, eigenlijk dezelfde stijging van onze kracht. En daarna valt met het beton gebroken is, op dit punt, nemen de vezels het over en krijgen we een zekere naaldgreep. En we zien dat, ook al krijgen we een zekere opening, een zekere scheurvorm, we kunnen nog altijd een zekere kracht overbrengen. En net doordat we op dit naaldgreep kunnen rekenen, weten we dat we een stukje van dit in onze rekening beton mogen gebruiken, terwijl in klassieke ongewapend beton, niet vezelversterkt beton, zeggen we altijd dat dit naar nu aan nul blijft, zelfs we rekenen er eigenlijk niet achter. Deze curve verschilt een functie van beton en vezel. Die kan veel lager liggen, die kan veel hoger liggen. En de oppervlakte onder die curve geeft eigenlijk aan wat onze vezels net doen. Dat is een soort opname van energie. Hoe groter die oppervlakte is, hoe efficiënter de vezel eigenlijk is. Er zijn zelfs bij heel hoge vezelverzekeringen, spreken we over 60, 70, 80 kilo meer, kan het zelfs zijn dat na het scheurvormen van beton, dat die dak omhoog gaat. De vezels nemen over en dan begint het beton sterker te worden in plaats van zwakker. Maar dan zitten we echt aan een heel hoge vezelverzekering. Waarom moeten we deze proef doen? Eigenlijk de berekening om een niet vezelversterkt beton om te zetten naar een vezelversterkt beton wordt momenteel gebaseerd op een aantal cijfertjes die we uit dit soort grafieken halen. Het is, wat we zeggen, er is een consensus gerezen dat we een aantal parameters eruit halen bij een bepaalde doorbuiging van bijna 100 mm en een dikke 3 mm gaan we aflezen hoeveel kracht of hoeveel spanning hebben we eigenlijk erover en met die cijfertjes gaan we rekenen. Er is altijd een zekere consensus nodig
En om te kunnen gaan rekenen, moeten we dus eigenlijk weten hoe ziet er dat uit. Als we dit soort proeven niet doen, dan zijn we eigenlijk een beetje in het duister gaan tasten over wat doet dat beton eigenlijk. Wat doet de combinatie van de beton met deze zonde eigenlijk. De volgende vraag is er eigenlijk aan gekoppeld. Is elke bezel dat even efficiënt? Heel belangrijk om te weten, nee, dat is absoluut niet het geval. Er zijn hele grote verschillen in performantie. Het is heel belangrijk om te beseffen dat als we een beton nemen, de beton dat we net hebben gezien, en we gooien er 20 kilo van vezel A in, of we voegen er 20 kilo van vezel B in, die performantie zal niet hetzelfde zijn. Het is heel moeilijk om op voorhand te zeggen dat A beter gaat presteren dan B, want het kan soms zelfs zijn dat A hier wat hoger gaat scoren en B hier wat lager. Het moet getest worden. Dat is misschien een klein nadeel van vezelbeton. Het is heel moeilijk om op voorhand zoiets te voorspellen. Er is altijd een zekere mate van test nodig. Ik ga dat proberen aan te geven met dit grafiekje. Dus laten we zeggen, zo ziet de curve van de vezel A eruit. We nemen exact hetzelfde beton, maar we voegen vezel B toe, dezelfde dosering. En dat kan perfect mogelijk zijn dat we deze grafiek krijgen. In bepaalde situaties is dat beter, in andere situaties is dat slechter. In het begin verliezen we wat meer. Bij die 3 mm hebben we wat meer over. Het is gewoon een kwestie van, als we dit soort proeven niet doen, dan weten we het eigenlijk niet. En heel belangrijk om erbij te voegen is, het is perfect mogelijk dat als we die vezel B met beton, dit was beton X zullen we zeggen, we vragen betoncentrale Y om diezelfde vezel te gebruiken, maar met hun eigen samenstelling, en die zal er altijd iets anders uitzien, dat die curve weer iets anders ligt. Dus het moet echt getest worden, het moet gevalideerd worden, het moet niet elke keer gevalideerd worden uiteraard, maar net zoals elk betoncentrale op voorhand aan de proeven moet doen om te zien dat ze hun druksterkte met hun samenstelling halen, zullen ze eigenlijk op basis van een vezelbeton ook een aantal proeven moeten doen om te garanderen dat ze met hun vezel en hun beton een bepaalde performantie halen. Het is heel belangrijk om te weten, het draait zelfs niet alleen om de performantie van de vezel, het draait echt om de performantie van een bepaalde combinatie van beton en vezels. Hoe worden ze gedimensioneerd? Heel eenvoudig, twee slides. De eerste centrale vraag is, moet vezelsterk beton berekend worden? Ik denk dat ik die al half beantwoord heb. Het moet wel degelijk berekend worden. Als we het niet berekend hebben, kunnen we eigenlijk ook niet spreken van een structurele toepassing. Dan zitten we in de semi-structurele toepassing, zoals ik daarnet zei. Dus als we ergens het net weghalen, een netwapen weghalen, dan gaan we er ergens vanuit dat die netwapen nodig is. Dat we die kracht wel nodig hadden. Als we dat willen bereiken met 30% beton, dan zullen we dat best berekenen. Nu, we weten allemaal dat er ook een aantal tussenoplossingen zijn. Er zijn een aantal toepassingen waarbij we een net insteken zonder dat dat per se berekend was. We gaan ervan uit dat dat toch wel beter gaat zijn, of dat het toch wel veiliger is. Als we daar een netwapen in bijsteken. Bij dergelijke toepassingen zien we dat in de praktijk ook wel gewoon relatief intuïtief een vezeldosering wordt bepaald. En dat die wordt toegevoegd dat er niet per se grote ongelukken gebeuren. Maar als we heel bewust zeggen van kijk, we zitten daar met een keringuur of zeg maar iets, die heeft een bepaalde momentcapaciteit, we gaan dat omzetten, ja, dan is echt wel een berekening nodig. En dan is het ook de bedoeling dat uw vezelleverancier of uw betonleverancier antwoorden kan bieden op van kijk, neem dat weg, zeg mij hoeveel vezels ik erin moet steken om aan diezelfde performantie te geraken. Dus zoals ik al zei, de berekening maakt gebruik van getalletjes die in die dalende vlak uit die dalende vlak komen. Daar worden een aantal parameters uitgehaald en dan kan de berekening relatief eenvoudig gebeuren. Ik ga op de berekening zelf ga ik er niet dieper op ingaan, want dan zou het wel een uurtje bezig zijn met enkel de berekening. Maar er zijn een aantal mensen die dat beheerd zijn. In eerste instantie de vezelleveranciers, in tweede instantie een aantal studiebureaus. Dus u gaat altijd al een partner vinden die u daarbij kan helpen. Als het specifiek van verder vezelsterk beton gebruikt gaat worden, hoe gaan we het dan voorschrijven? Voorschrijven van beton kan eigenlijk heel klassiek gebeuren, zoals we nu ook een vormbeton voorschrijven. Ja. Jullie gaan het allemaal kennen. De A tot en met E
drugsterkte. En we gebruiken gewoon de drugsterkte die nodig is. Uiteraard in gewapend beton. Ook elke omgevingsklasse is mogelijk. Concentratieklasse S3, S4, vandaag in S5 gezien, allemaal mogelijk. Maximale nominale diameter. U kijkt naar dezelfde randvoorwaarden, type eventuele wapen die hier zit. We weten nog even zitten en zo. En een check die dan eerder bij die boncentrale zit, is dat een functie van de vezellengte en de dosering ook moet gekeken worden. Is dat compatibel met de maximale diameter die ik hier voorschrijf? Het heeft bijvoorbeeld ook geen zin om een maximale diameter van 30 te nemen of 32 en er een vezel van 3 centimeter naast te zetten. Meestal is het de bedoeling dat de vezel lang genoeg is om een aantal gram water te kunnen overbruggen. Het meest in het oog springende zit in de aanvullende eisen. In principe zorg ik de betoncentrale ervoor dat er een aangepaste korrelcurve is. Nu wat zien we soms in de praktijk dat er vezels op de werf worden toegevoegd, zonder dat de betoncentrale op de hoogte is dat dat voor een vezelbeton was. Dus uiteraard kunnen zij dan geen voorstel doen op een aangepaste korrelcurve te gebruiken, want ze weten misschien niet eens dat de aannemer op de werf zijn vezels gaat toevoegen. Dus dat kunnen we alleen maar afhalen. Het minimum minimorum is toch dat de betoncentrale op de hoogte is dat er een vezelbeton van gemaakt gaat worden. De ideale situatie is dat er de betoncentrale voor de vezels zorgt, zodat zij voor de compatibiliteit kunnen zorgen en voor een bepaalde prestatie. Hè. Als de aannemer zelf vezels gaat toevoegen op de werf, kan er uiteraard kan de betoncentrale uiteraard geen uitspraak doen over de performantie van die vezels in combinatie met de beton. Dan is het gewoon, zoals ik straks zei, een beetje een top wat eruit gaat komen. Specifiek naar de hoeveelheid vezels zijn er dan twee opties. Twee opties die ik ook in de documentjes, die hebben allemaal een fiche gekregen over vezelbeton, die ik achteraan hier in het bundeltje zit. We spreken over twee opties om vezelbeton voor te schrijven. Optie 1, voorschrijven op prestatie. Dus op een of andere manier wordt aan de betoncentraal kenbaar gemaakt welke prestatie u van vezelbeton verwacht. Dus dat kan een functie van de residuele buikdruksterkte. Die parameters F1, FR3 of eventueel FR4, zoals ik aangeduid heb op die curve daarnet, of volgens een specifieke nominatie volgens de nieuwe modelcode 2010. Het nadeel momenteel, de moeilijkheid van dit is, dit staat nog niet verwerkt in de normen. Dus het is nog niet kan en klaar. Het is aan elke leverancier, aannemer, studiebureau om uit te zoeken als ik een bepaalde prestatie nodig heb, hoe breng ik dat exact over bij de betoncentrale. De meeste dataleveranciers kunnen daar perfect in helpen. En dit gaat zeker ook nog evolueren naar een gebruiksvriendelijke methode. Optie 2 is gewoon voortschrijven op dosering. En kijk, ik wil 25 kilo vezels. Dan zitten we in een situatie dat we nog niet echt structureel bezig zijn, omdat we niet per se weten welke performantie die 25 kilo met zich meebrengt. Maar, ik denk dat het echt voor een aantal toepassingen is dat misschien niet rampzalig. Certificatie en kwaliteitscontrole. Certificatie, we zijn allemaal gewend om naar BENAF beton te werken. BENAF, vezelbestand beton, kunnen we ook blijven gebruiken, dus dat is niet per se problematisch. Wat is belangrijk als we dat BENAF willen behouden, dan moet er gewerkt worden met vezels met een ATG-keuring. Dan moet dus toegevoegd worden op de betoncentrale, dus ook onder de verantwoordelijkheid van de betoncentrale. En voorlopig, er wordt aan gewerkt, die performantie die we eventueel vragen, die wordt op dit moment niet gewerkt in het BENAF-systeem. Dus dan moet op een alternatieve wijze gevraagd worden, van kijk, toon mij ook aan dat als ik zeg maar iets een buiktriksterkte, een residuele buiktriksterkte van 2 megapascal vraag, toon mij dan aan dat jullie dat wel halen. Er bestaan alternatieve systemen voor waarbij de centrale garandeert, oké, heeft dat nodig, ik garandeer jullie dat, hangt van de creativiteit van de betoncentrale af. Voorlopig, ja, we hopen dat dat veranderen en verduidelijken. Ik ben er ook mee begonnen, kwaliteitscontrole, jullie hebben het hier ook gezien.
vermits we de wapening vervangen. En wapening is toch relatief essentieel in een gewapende ton, anders zouden we ongewapende ton moeten gebruiken. We vervangen de wapening door iets dat we iets minder visueel zien. Dan lijkt het ook aangewezen om punctueel te controleren. Ik bestel 25 kilo vezels, krijg ik ook wel 25 kilo vezels. Want het zou kunnen, voor bepaalde toepassingen, dat als er maar 10 kilo in zit, dat dat een ramp is voor de toepassing. Bij een vloer, misschien wat iets gaat scheuren, maar bij je keerwand, kunnen ongelukken gebeuren. Dus, belangrijk, minstens punctueel, controleren van de vezeldosering. Dat kan op verschillende manieren. We hebben hier een toestelletje gezien dat meegeleverd werd door de betoncentrale. Er zijn ook andere toestelletjes die we al gebruikt hebben. Hier is er elektriciteit voor nodig. We hebben ook al gebruikt waar er geen elektriciteit voor nodig is. Maakt niet uit wat we gebruiken. Wat we gewoon willen doen is, we willen een gekend volume beton gebruiken. We willen de vezels eruit recupereren. We willen omrekenen aan een kuub. Is de vezeldosering ongeveer correct? Ongeveer zeg ik, want er zal altijd een variantie op zitten. Wat zijn de toleranties op die variantie? Is dat ook nog niet normatief vastgelegd, maar wij hebben een voorstel gedaan, onder andere in onze technische voorlichtingsnota, die over industriële vloeren gaat, waarbij er wordt gesuggereerd van kijk, neem een tolerantie van 4 kilo op uw gemiddelde, neem een tolerantie van 9 kilo op individuele gemeten waarde. We zijn daar straks getrokken met 30 kilo, we hebben gemeten 36 kilo, nu moeten we een beetje naar onder afronden. Hè. Bert Schouwblik heeft gezegd, de vezels waren helemaal droog, dus we moeten dat wat verminderen. Maar stel dat we 21 kilo hadden gemeten, dan is er eigenlijk een probleem. Dan zit het daarop. Daar. Plaatsing op de werf. Eigenlijk zijn gewoon alle plaatsingsmethoden die we nu kennen mogelijk. We kunnen rechtstreeks proberen te gieten, dat gaat natuurlijk niet zo heel vaak. We kunnen met de kubel beton brengen of we kunnen verpompen. Opnieuw, wat belangrijk is, is dat de mensen die dat gaan verpompen, de mensen die het beton leveren, dat die wel degelijk op de hoogte zijn dat dat vezelbeton gaat zijn. Als zij zelf vezelbeton verkopen, geen probleem, maar als jullie de vezels op de werf zouden toepassen, en het skelet is er niet voor voorzien, ja, dan kan het soms verpompingsproblemen opleveren. Dus dat is toch wel een aandachtspunt. Hetzelfde met de diameter van de buis, als er hele lange vezels gebruikt worden, is toch ook een aandachtspunt. Maar als de betoncentrale op de hoogte is dat het over vezelversterkt beton gaat, okay, dan zorg ik zij dat dat allemaal in orde is voor jullie. Moet, een klein schaarpak, moet er nabehandeling gepost worden? Soms wordt er gedacht, okay, ik steek vezels in mijn beton omwille van beperking van scheuren. Dus ik moet me niet al te veel zorgen maken over mijn nabehandeling. Wil ik dat even tegenspreken? Uiteraard, vezelbeton of geen vezelbeton, altijd moet er op de correcte manier nabehandeld worden. De juiste nabehandelingstermijnen kunnen we in deze norm terugvinden. De Belgische annex van de uitvoeringsnorm voor betonconstructies die de aannemers onder jullie hopelijk kennen, de 13.670. Er staan ook een aantal artikeltjes van WTCB in ons WTCB-contact met de juiste tabelletjes en zo. Dus voor de mensen die dat niet zouden kennen, kijk eens in onze publicaties of stel ons even de vraag en dan kunnen we jullie wel verder helpen. Voilà. Alvorens te concluderen, mag ik jullie nog even attent op de publicaties die jullie in jullie bundeltje hebben meegekregen. We hebben eigenlijk voor de drie types beton waar wij op willen focussen, groen beton, recyclage beton, zelfrichte beton en vezelversterkt beton, hebben we een fiche, een A4, aan beide zijden meegegeven waarin die aandachtspunten die we nu hebben ontlopen, kort even opstaan. Dus gemakkelijk om achteraf eens te bekijken en de juiste vragen te stellen. En waarom organiseren we dit allemaal? Om jullie erop attent te maken dat wij iedereen die wat twijfelt om dat misschien voor de eerste keer toe te passen, dat wij klaarstaan om jullie te helpen, ook op de werf, om eens te kijken of alles goed gaat.
wil vooral zorgen dat die eerste ervaring eventueel goed verloopt, zodat jullie vanaf dan jullie plan kunnen vertrekken. Dus als er een paar elementen zijn uit jullie presentatie die ik misschien wil benadrukken of ze onthouden, dan zijn dat volgende drie. Eigenlijk zijn er veel mogelijkheden voor bijna elke toepassing. Ideaal is alles wat met minimumafdeling te maken heeft, kan heel heel eenvoudig omgezet worden, maar op basis van combinatiewapening kan het veel veel meer. Belangrijk te onthouden dat vezelbeton echt een combinatie is van beton plus vezels. Dus dat performantie ook afhankelijk is van de combinatie van beide. En dat er best gevraagd wordt naar een zekere karakterisatie om te weten wat heb ik nu eigenlijk in handen. Specificatie blijft mogelijk, dus niet echt een probleem als we al binnen de performance krijgen. En als jullie iets willen doen qua kwaliteitscontrole, controleer dan de vezels. Ik kan alleen maar aanbevelen, controleer dat altijd. Voilà, dan dank ik jullie voor jullie aandacht. Ik hoop dat jullie iets hebben bijgeleerd. Kijk misschien ook naar de enquête die in jullie bundel steekt. Al is het maar een aan te geven dat er nog iets ontbreekt in onze presentatie en dat we dat dan de volgende keer kunnen bijvoegen.